Hoi, hier David van Bright. Op Bright.nl hebben wij een koopgids en alleen de 3 top gadgets halen iedere categorie in die koopgids. Maar ja, die koopgids die verandert natuurlijk voortdurend, want er komen steeds nieuwe gadgets op de markt. En ik heb vandaag 3 nieuwe oordoppen en de vraag is of die in de oordoppencategorie een plekje kunnen veroveren. Onze huidige top 3 True Wireless oordoppen zijn de AirPods, de Jabra Elite 75T en de Samsung Galaxy Buds Plus. De AirPods vinden wij de beste keuze voor de iOS-gebruiker, de gebruiker van Apple-apparaten. En dat komt door de naadloze integratie, het gebruikersgemak en het design. Ik vind het zelf niet de best klinkende oordoppen, maar desalniettemin is het wel de best verkopende oordop. De Galaxy Buds Plus die zitten lekker, ze klinken goed, ze zijn vriendelijk in het gebruik en ze hebben de langste batterijduur van alle oordoppen tot dusverre. De bediening bijvoorbeeld van het volume, dat kan nog wel wat beter. En dan zijn er nog de Jabra Elite 75T. Die klinken fantastisch, hebben een fijne bediening en hele goede microfoons, waardoor je heel goed te horen bent met een chatgesprek. Nou heb ik niet al te lang geleden de Samsung Galaxy Buds Plus mogen testen, maar de Jabra Elite 75T, die heb ik nog niet aan de tand kunnen voelen. En ik ben heel erg benieuwd hoe deze oordop zich verhouden tot die Buds Plus. En dan heb ik hier nog de Libratone Track Air Plus True Wireless oordoppen en de Sennheiser Momentum 2. Vraag is natuurlijk, heeft één van deze of allebei een kans om een plek in de koopgids te veroveren? Wat betreft de prijs zijn deze Jabra 75T's het goedkoopst met een prijskaartje van €179,99 €. Gevolgd door de Libratones Track Air Plus, die kostte €199. En dan in één keer maken we een enorme sprong, want dan gaan we namelijk naar de Sennheiser Momentum 2. En die hebben een prijskaartje van €299. Dat is fors. Maakt natuurlijk niet uit of je goedkope of dure oordoppen hebt. Als ze niet lekker zitten, ja, dan zijn ze gewoon niks waard. Deze 3 oordoppen die zitten allemaal stuk voor stuk lekker in je oor. Dan kan je lang dragen. En ze overleven ook allemaal mijn val niet uit mijn oren wild hoofdschudden test. En wat zegt dat nou? Dat zegt dat je ermee kan sporten en dat je gewoon op straat kan rennen of iets wilds kan doen. En je hoeft niet bang te zijn dat ze zomaar uitvallen. Dat ze minder snel uitvallen komt omdat deze nieuwe generatie oordoppen ook steeds kleiner en lichter worden. Dat zie je heel goed bij deze, de Jabra 65T, de voorganger van deze nieuwe 75T, die een stuk kleiner is. En omdat ze lichter zijn, voel je ze ook een stuk minder in je oren zitten. De oordoppen in deze test die wegen allemaal ergens tussen de 5 en de 6 gram. Het pairen met de Bluetooth van je smartphone gaat met die moderne oordoppen steeds makkelijker. En dat was ook het geval met de Jabra's. Maar niet met de Libratones en de Sennheisers. Die hebben iets merkwaardigs. Als ik bijvoorbeeld de Sennheisers pair met mijn iPhone, dan krijg ik in het Bluetooth menu een linker en een rechterkanaal te zien. En dat heb ik ook met de Libratones. En wat blijkt bijvoorbeeld bij die Sennheiser, dat het rechterkanaal, als die verbonden is, dan kan je naar muziek luisteren. Maar als je dan de app opstart, dan wil die een verbinding met het linkerkanaal. Er zal allemaal wel een reden voor zijn technisch. Mij interesseert het niet. Ik wil gewoon 1 verbinding in mijn Bluetooth zien en niet 2. Dat vind ik heel verwarrend. Ik zei eerder al dat die moderne oordoppen steeds lichter en kleiner worden. Maar de batterijduur neemt wel toe en dat hebben ze te danken aan de ondersteuning van Bluetooth 5. Dat is namelijk heel energie-efficiënt. De exacte batterijduur van deze oordoppen heb ik niet tot de laatste millivolt getest. Dus ik volg gewoon de specs. Nou, Libratone die claimt 6 uur op het oordopje en dan kan je nog eens een keer 3 keer bijladen tot een maximum van 24 uur. De Sennheisers die halen 7 uur op een lading en dan kan je via de case tot 28 uur totaal opladen. En de Jabra's die gaan 7,5 uur mee op een lading. En dan met de case haal je een maximum ook van 28 uur. Dat laatste is opvallend, want als je kijkt naar de Jabra's, die zijn toch echt een heel stuk kleiner dan die Sennheisers. Er is dus ook minder plaats voor een accu hierin. Maar dat niet alleen, als je dan naar de case kijkt van de Jabra's en van de Sennheiser, ja, dan zit een groot verschil in. Deze is zoveel kleiner en toch gaan de Jabra's het langst mee. Dat de Sennheisers wat groter zijn dan die andere 2 oordoppen is denk ik de audio hardware en heeft weinig te maken met de grootte van de accu.
Die Sennheisers die klinken gewoon fantastisch. En dat is opvallend, want die andere twee oordoppen die klinken ook al heel erg goed. De Sennheisers die klinken gewoon super fijn uitgebalanceerd. Het is eigenlijk heel makkelijk te beschrijven. Je hebt nooit ergens te veel van en nooit ergens te weinig van. En als het niet helemaal jouw smaak is, dan is er op de smartphone ook nog een app met een equalizer. En dan kan je alles nog een keertje aanpassen. Maar dat neemt niet weg dat ik niet tevreden ben over die andere oordoppen, want die klinken ook heel erg goed. En als je dan kijkt naar de Libretone en de Jabra's, dan is het opvallend dat de goedkoopste van alle drie de oordoppen, de Jabra's, eigenlijk nog beter klinken dan de Libretones. Die zijn wat voller, het is een groter bereik. Als ik het moet opzommen, dan krijg je met die Jabra's de biggest bang for je buck als het gaat om geluidskwaliteit van muziek. Wat je daartegen bij de Jabra's niet krijgt, is actieve ruisonderdrukking. En dat ondersteunen de Libretones en de Sennheiser wel. Die passieve ruisonderdrukking van die Jabra's is heel goed hoor. Dat filtert heel aardig het achtergrondlawaai weg. Maar ja, als je nou heel vaak met de trein gaat, veel vliegt of ander openbaar vervoer gebruikt, dan zou je wel eens heel veel baat kunnen hebben bij die actieve ruisonderdrukking. Want het is toch wel echt een stuk stiller. En ik moet zeggen, de ruisonderdrukking van beide oordoppen, de Sennheiser en de Libretones, die doen in mijn eerste testen niet voor elkaar onder. Je kunt het bovendien ook nog aanpassen in de app, de mate van hoeveel ruisonderdrukking je wil. Dat is echt heel fijn. In het verleden besteedde ik heel weinig aandacht aan de belkwaliteit van oordoppen. Ik vond het toen niet zo heel belangrijk. Maar nu we allemaal in die crisis thuis zitten, ja, zijn we continu aan het bellen met iedereen, aan het videochatten. En dan is het ontzettend belangrijk hoe jij klinkt aan de andere kant van die lijn. En die kwaliteit is niet afhankelijk van die Bluetooth-verbinding. Het is vooral de hardware in die oordoppen, de kwaliteit van de microfoons. En dat heb ik heel simpel getest. Ik heb alleen maar een Bluetooth-verbinding met mijn smartphone. Ik open een dictafoon-app en voor alle drie de oordoppen zeg ik een zin, zodat je kan horen hoe ze klinken. Dit is een belkwaliteittest van de Jabra Elite 75T. En wederom, nu je toch zit te luisteren, vergeet je niet te abonneren op ons YouTube-kanaal. Dit is de belkwaliteittest van de Libretone Track Air. Wil je ons ondertussen helpen terwijl je hier naar luistert, geef me dan alvast een duimpje voor deze video. Dit is een belkwaliteittest van de Sennheiser Momentum 2. En klik op dat belletje als je een notificatie wil ontvangen als er een nieuwe Bright video verschijnt. En, welke vond jij het mooist klinken? Laat het me weten in de comments. Ik vind de Jabra's echt veel beter klinken dan die andere twee. En als ik dan nog moet kiezen tussen die andere twee, dan denk ik zelfs dat de Sennheiser het minst mooie geluid heeft. Een echte tegenvaller voor een set oordoppen van €299. Alle drie de oordoppen bedien je door tikken links of rechts te geven. En dan hebben ze ook nog verschillende functies. Bijvoorbeeld 1 keer tikken is pauzeren links of 2 keer tikken is Google Assistant, etc. Tot 3 tikken toe. Doen ze wel allemaal anders, maar ze doen het allemaal vrij goed. Nou heeft Jabra de bediening op de 75T sterk verbeterd ten opzichte van die oude oordoppen. Want bij die oude, als je dan bijvoorbeeld het volume omhoog of omlaag wilde doen, dan moest je boven of beneden drukken. Dat was een hoop gepiel. Bij de nieuwe 75T is het gewoon een kwestie van vasthouden en dan gaat het volume omhoog. En links vasthouden en dan gaat het volume omlaag. En de Sennheiser doet het ook op die manier en dat vind ik een hele fijne manier. Bij de Libretones kan je alleen het volume aanpassen door 3 keer tikken rechts of 3 keer tikken links. Ik vind dat niet zo handig. Ik gebruik namelijk heel vaak het volume aanpassen en dat moet zo eenvoudig mogelijk. Bij de Libretone en de Sennheiser kan je via de app de functies achter de hoeveelheid tikken aanpassen. Maar je kan bij de Libretone niet kiezen voor vasthouden en dan volume aanpassen. Dat is een beetje een gemiste kans. Bij de Jabra's kan je dat tikken gewoon niet aanpassen in de app. Dan moet je het gewoon doen met hoe Jabra het voor ogen had. En nu de grote hamvraag. Wie verovert een plek in de Bright koopgids? En wie gaat er verdwijnen? Want uiteindelijk kunnen er maar 3 in de oordoppencategorie. Van de 3 oordoppen die ik testte vallen de Libretones sowieso af. Ja, het zijn hele goede oordoppen. Ze hebben een hele schappelijke prijs. Zeker als je bedenkt dat dit actieve ruisonderdrukking ondersteunt. En ze klinken ook goed. Maar ja, als ik een keuze moet maken, zijn ze toch net iets minder dan de Jabra's en de Sennheisers. Dat brengt me bij de Sennheisers Momentum 2.
Dit zijn de best klinkende oordoppen die ik tot nu toe getest heb. Ik heb niet alles getest, maar deze klinken verdraaid goed. Ik zit alleen met die prijs in mijn maag. 299 euro, zoveel meer dan de Jabra oordoppen. Bovendien heeft hij ruisonderdrukking. Dat heeft deze ook niet en de andere in de oordoppencategorie ook niet. Deze verdient gewoon een eigen categorie. De categorie oordoppen met ruisonderdrukking die ook wat meer kosten. Daar zit onder andere de Apple AirPods Pro in en de ruisonderdrukkingsoordoppen van Sony. Ik kan de naam nooit onthouden, iets met een getal, dus dan laat ik het bij. We hebben ze dan ook meteen toegevoegd. Ga maar naar bright.nl/stuff. Maar terug naar onze huidige oordoppencategorie, waar onder andere de Jabra's 75T in thuis horen. Dat zijn vanaf nu gewoon oordoppen, allemaal zonder ruisonderdrukking, met een prijskaartje ergens tussen de 160 en de 190 euro. De AirPods blijven wat ons betreft gewoon de beste oplossing voor de Apple gebruikers. Maar de vraag is nu een beetje, hoe verhouden die Jabra 75T zich nou met die Samsung Galaxy Buds Plus die ik een tijdje geleden testte? Dat is niet zo makkelijk, want ze zitten heel dicht tegen elkaar aan. Als het een sprint zou zijn naar de eindstreep, komt eentje met een honderdste van een seconde eerder over die eindstreep. En wie is dan de winnaar? De Jabra Elite 75T. Ik vind ze net iets mooier klinken. Ze zitten net iets lekker. En de bediening is ook fijn met dat volume. Dat is bij de Buds wat minder. Maar laten we eerlijk zijn, het gaat om een honderdste van een seconde. Met beide heb je absoluut geen miskoop. Even voor de duidelijkheid, onze Bright koopgids die vind je op bright.nl/stuff met 2 F'en. En weet je nog oordoppen die in onze koopgids thuis horen? Laat het me weten in de comments en ik zou zeggen tot later.